Zeker. Skouderman is een schijner. Salafiet mos. Ja mensen. Waarderen. En ik is aan laan is af je voice. Gaan ze veel mensen eten bij keuze. Is af te komen is al op voice. Ik kom met de blokje en staan voor voice. Police. Je schiet een frik met police. Aan elkaar als je drop, als ik eens nog een loop. Codeine zie je niet, kan je dus een top. Hoe de volk kan je dangelen, ik in stop. Als je weet als ik kom, zijn je beats in de rook. Alles zijn minus steeds in mijn wacht. Aan elkaar als je drop en die ska halen. Weet ik als je best en ik kom in met die lach. Dus vandaag zit ik binnen en ik grap. In de wit gaan zak en zaven te kijken in de zak en nog af. Nee, ik gooi in de kus, maar in de wit gaan zak naar ze veel mensen met z'n gaan zaten. In de wit gaan zak en zaven te kijken, maar ik zei dat die body zit diep in die pad naar mensen wat kijken naar mij. Ik is een man, dus ik dan die man even op pijn. Gaan ze je mee, ze haven te komen die veen, ze even die liever het zijn ze. Kom met dat dolle een train met zak, haven te komen die trainen mag. En ze veel mensen, ik kom aan die dag, haven te komen en maak wiska. Maak en is kach, onder wat blaf. Lesjes kennen dat ons is zo graf. Oral wat ik gekomen, die niggas weet ik als ze bissen en binnen hoe taf. Zet die niggas dan ook binnen een graf. Ik kan ze wat dik gaan, ik dan ook niet paf. Alle weet ik die rippers of voices, ik kom van jou, gaan ik ook op aan de slag. Je is al in een kop aan de slag. Schiet je dan 3 in de kop, en zat ik er 3 in de macht. Ka. In de vida niet naar je zat. En samen wat ik plaats gaan liggen. Zat. Ik ga nu schat als ik kom in die game. Alle wit is de zaak, alle woorden die speen. Het is vandaag, alle wit is je beste voice. Wat is wat, dat is binnen uw brain. Zij moeten heten, zij moeten gaan trainen. Hou de beats af en ik maak een zijn. Zeker niet weten, die mij niet van tegen het gebied. Dat doe levens is lang kan ook alleen. In de levens is klein. En samen wat ik kom, ik push naar heen. Gaan ze van jou mensen die pijn is. Zij maken dollar en maat en een fix op pijn. Kom met de kak, en wit aan mijn kak. Kom in die shooters en staan op het dak. Gaan zo mensen, maar zelf kom zwak. En samen wat ik kom en maken weer kak. Ja man, ja, ik is een coach. Alle weet ik het zijn fout. Het is vandaag het dikker dan gewooid. Ik sta al lang dan met die goud. Rijke kark is binnen die boot. Dagen wat ik rook is binnen een vloot. Zij moet niet destiny money van ik gebied. Dus ik kom in uw levens binnen het zoek. In uw leven is dan het ook. Kan ze dagsje en weet het is oud. En zo van jou mensen alle noemen je coach. Dus aan wat ik kom maar die huid is een stoot. Die mensen wat mij niet kan klaar. En aan wat ik kom en die naden doet dan die. En ze van die mensen ik is je klaar. Aan wat ik kom en ze ken me niet plannen. Ik ken me niet plannen. Ik is in lani. Alle zal je verstaan. Alle weet ik is je beste en die money. Ik zal je verdraaien. Check it. Ja man. Salafiet mos. Koude man en is klein. Gang.